Elke dag op PNM brengen Ann of Josje een verhaal in het dialect. Herkenbaar, verrassend en het zit dich aan het denken. Vandaag het verhaal met de titel Iets met een tafellaak en een servet. Het is get, vandaag de dag, dat we er niet op uit kunnen. Gewoon kunnen gaan en staan hoe we willen. Dat doet me denken aan vroeger. En de tijd van mijn leven dat ik niet te hooien was. Met mijn vriendin Nicole, hoe ik met op de bouwen zoot. Meestal samen een huis fietsde. En ik was nog niet goed en wel thuis, moest ik ze bellen. Die kwamen nooit zoet verteld. Mijn moeder snapte er natuurlijk niks van het oren bellen. De pap van mijn vriendin, die was er slimmer in. Die draaide simpel de zekering in de meterkast eruit als het hem te gek wordt. Dan was onze verbinding verbroken. Toentertijd was er in ieder huis een vaste. We wisten niet beter. Nog niet zo lang geleden zag ik op een expositie kinderen naar een ouderwets telefoontoestel met draaischijf kijken. Zong er innig bezij wie ze dat ding aan de praat moesten krijgen. Nicole en ik, wij hadden de wereld binnen handbereik. Altijd in voor een feestje. Weet wie hoe je zo gaan naar het MAF-centrum in Bree? Daar was het echt te doen, volgens ons. Maar dat mocht van thuis nog niet, omdat ze ons nog te zeer voor snotnazen versleten. Maar wij hielden vol en bleven zaniken. Net zo lang wist dat ze toegehoven. En deze zaterdagavond was het dan eindelijk zoiets. 'Smergens die dag begonnen de vuurbereidingen al. Wel 4 keer de kleren gewisseld voor de spiegel en dan tegenovereind besloten wat wel en niet kost voor deze bijzondere gelegenheid. Mijn eten die avond ging niet. De keel wou niks doorlaten, omdat ik alleen maar kon denken aan strakkes en onze entree in het MAF. Toen de gekozen kleren aan en op Nicole aan. Die loog nog plat op haar bed om haar spijkerbox toe te maken. Nou, de hoor nog. Die moest ruig rechtop. We waren in onze New Wave tijd en er huurde ook super ruige puntschoen bij met van die grote gespen. De hoor flink stief gemaakt met scheerschoen, bleef nooit toeperen goedemorgen. Dat hebben we zelf uitgevonden. Het ging trouwens ook met gewoon zeep. Alleen moesten dat heel zorgvuldig doen, anders kreeg ze van die nutte vlokken in de hoor. Ik had trouwens ook een vriendin die lag zich de kop op een striekplank en dan moest haar moeder dat met een nate doek erop haar haar recht strieken. Wij gebruikten mij scheerschoen. En dat hij de ganse avond zo bleef staan, de offerde we een bus hoorlag en op. Gans klaar. Wem zullen we dat treffen? Wie zou het er uitzien daarbinnen? Zullen ze ons wel binnenlaten? Je kunt wel denken dat de heenreis nogal stil verliep. Bij de pap van mijn vriendin in de wagen, want hij bracht ons naar Bree. Niet precies voor de deur van het MAF, riep maar door die straat in en zet ons daar maar eruit. Verbeeld dat ze zogen wie weer gebracht worden, dat kost echt niet. Wij huurden voor bij de grote mensen. Wij gingen naar het MAF. De afspraak die pap maakte voor ophalen was 11 uur. Veel te vroeg. 4:30 vonden wij 2 veel beter passen. Nou gaat over en weer wordt het 12 uur. Toch lekker een gansoor gewonnen. Nou ging het gebeuren. Vang dich maar voor op. We waren aan een vroege kank en we woeien niet als dom kuikens voor de deur gaan staan wachten, want die was nog toe. Maar de café, daar zo al gaat volk. Wel gaat ooier als wij. Nou nog even schoot in de etalageroute van de slechter tegenover ons kapsels geïnspecteerd te hebben, zien we met verzamelde motor binnengegaan. Ja, wat ziet jij gans? Voor die kleine is het zonnesavonds te doen, niet op zaterdag. Bij mij was het er allemaal tegelijk. Schand, teleurstelling en kwaadheid. We gingen naar buiten, dropen af. Daar stonden we op een stoep. Wat nou? De hoor die stond nog 4 recht op een kop. In de frietkrom hebben we ons te goed gedaan. Truusfriet, maar ontiegelijk lekker. En toen moesten we een telefooncel in de deur opzoeken om de vader van Nicole te bellen of hij is op hoe ik komen halen. Nou al, onmogelijk.
Maar eenmaal lekker warm op de achterbank van zijn wagen kwam er even lang opluchting in mij. We gingen terug naar de veilige bekende wereld van samen op een sloopkamer zitten en muziek luisteren en eindeloos samen kletsen. Want dat kostte we tweeën. Dat was heerlijk.